Goeiedag, wat heb ik nou op mijn fiets? Wij zijn van het programma Heer en wij vragen u zo wat Joop op de bank heeft. Wat ik? Wat hing het er bij Joop op de bank? Nou, kom er maar even in. Hier wordt een heel feest bij je chillen. Met al die kabeltjes. Oh, En boven de bank hing het volgens mij een LP, mooie foto. Nou, Ja. daar hing het mijn favoriet, Neil Diamond. Dat is mijn eerste LP die ik in Chance kocht, aan mijn platen speelt. Nou, en Elvis Presley natuurlijk. Ja. Nou, en de hobby is wel duidelijk. Eindtrapjes bouwen, versterkers. Hier achter, joh, dit is een eindtrap. Een zonnetje 100 watt, dus 1,7 kilowatt. Maar die ga ik gewoon voor de heb, ga ik nooit gebruikt. Dit is, ik zei het, van de Chinese eindtrapjes. Dan gaan we dus de muziek, die komt uit de skis. En dus dit zit een programmaatje op Shasham, misschien ken je dat wel. Dan kun je dus als je op de radio wat heer dat je mooi vindt, sla je het op. En hier zitten een paar miljoen nummers op. En dan zie ik het op. En dan kunnen we dit dus uitzenden. Nou ja, gaan we naar QB en Douglas. De clue is, dan kun je met dit programma, dan kun je dus de tekst van de muziek en de zanger en nou ja, je eigen namen. En als je dat uitzendt, dan kun je dat in het RDS op radio zetten. Ik heb verschillende namen. Mijn naam officieel is Peter SAM. Papa Delta 1 Sierra Alpha Mike. En hier ga ik Kyoto. En op een gewone rem, wie vroeger, ben ik niet te vakt, Tokio. En dan ga ik op een kwarte goal met zon en dat wie Uncle Sam. En dat is echt een e-mailadres, Uncle Sam zegt. Dit is echt iets bijzonders. Het komt uit Leeuwarden en dat wie zo apart bouwt. Dat voorfront dat weer vreselijk. Dan ga ik het opknappen naar het voorfrontje ervoor en dat het dan werkt. Ik ben een van de eerste die het mobieltje op werken. Dus door dat rottige ding voor de baas kunnen ze altijd bereiken. Ja, dat wie ik zag. Want ja, dat is een hele dikke. Hè? Ze nemen dat een koelkast, hè, de eerste. Dit had ik toen kregen bij de mast. Dik accu erop. Ja, nou ben ze zacht. Dit is wel 24, 26 jaar oud al. Ik moet net de volle chill eten, want naast een kruid jurk naar inbrekers. Als je zit wat oorzaak, dan bij de meeste mensen. Dan hier onderdeeltjes en kabeltjes. Nou ja, en voor krijg je deze. En de meesten moeten dan een noodpakket hebben, dat is natuurlijk een aansluiting, want voor 3 dagen dan is de oorlog nog net door. Als je nou een Makita machine zag, dan keep je het zien zo'n dingetje en dan ga je altijd lucht. En dan keep ik er natuurlijk altijd extra. Hier niet in handel, dan zeg ik, nou ja, ik ga er nou wel in. Zetten ze dit online, ja, er zit nou op dit moment niks in. Maar dan kun je dus echt zien hoe de hele boel wat er al hierin zit. ja. Als je dan mij dat intunen, hè, dat is wat kwart. Maar ik ken mezelf net, ja, ken ik misschien wel wat. Ja. Dit is Papa Delta 1 Sierra Alpha Mike op de Omroep Friesland. En goedemorgen. En voor de aardigheid, goed morgen. Piet. Zeg je nog?